ben Felix Bokkers. Ik werk bij het waterschap Rijn en IJssel. We staan hier bij de Eerste Beek in Almen. En hier willen we vandaag de bodem gaan maaien met een maaiboot. Stroombaan maaien willen we hier gaan doen. Vorig jaar hebben we een proef gehad om te gaan maaien. De beek is 10 meter breed bijna. Maar we maaien een strook van 4 meter in het midden. En dat is voldoende om het water af te voeren. Het is ook belangrijk als de zijkanten blijven staan voor de natuurontwikkeling. Zo bespaar je heel veel nesten van eenden en meerkoeten. En de zijkanten ook voor de kikkers, voor de kikkerdrillen, zo, als de eitjes allemaal uit kunnen komen. Het stroombaan maaien op zich heeft voor het onderhoud weinig invloed op, tenminste nu. In het najaar hebben we alleen veel meer massa, dat is het nadeel. Maar omdat we alles toch in het water gooien en laten afdrijven, dan halen we het eruit met de kraan en dan, ja, dan hebben we er voor de rest van het jaar ook geen last meer van. Ik ben Alice Penning, ik ben aquatisch ecoloog bij het onderzoeksinstituut Deltares. En we zijn daar veel bezig met werk aan bouwen met de natuur. We hebben in het kader van bouwen met de natuur in de Eefse Beek onderzocht in hoeverre stroombaanmaaien effect heeft op zowel de afvoer als de waterkwaliteit. We hebben daarom een proef uitgevoerd hier in dit traject waar we nu aan het kijken zijn. Om te kijken hoe breed zo'n stroombaan nou precies moet zijn om effectief te zijn in die afvoer. Of hoe breed die minimaal moet zijn, maar ook hoe breed die maximaal moet zijn. We hebben daarom in de beek zelf eerst een traject van 2 meter breed gemaaid. We hebben daarna een proefgolf door de beek heen laten stromen van 1 kubieke meter per seconde. Normaal is de basisafvoer in deze beek rond de 0,3 meter per seconde, dus 1 kubieke meter per seconde is vrij hoog. Tijdens die afvoergolf hebben we gemeten wat het effect is van deze afvoergolf op de pijlen. Daarna hebben we hetzelfde gedaan een dag later met een stroombaan van 4 meter breed. En we hebben het nog een keer herhaald met een stroombaan van 6 meter breed. We zien dat uit de proef blijkt dat het maaien van een 2 meter brede stroombaan in deze beek wel effect heeft, maar dat een breedte van 4 meter eigenlijk optimaal is. Het nog verder verbreden naar 6 meter breed is eigenlijk niet meer nodig. Dus daarmee kan je een deel van de vegetatie laten staan en ook je maai-inspanning verminderen. En tegelijkertijd voldoende capaciteit hebben om een afvoergolf van 1 kubieke meter door te laten stromen. Tijdens de maaiactiviteit zelf met de maaiboot hebben we ook gemeten wat de waterkwaliteit is en hoe die verandert door het maaien. We hebben gekeken naar bijvoorbeeld zuurstofverschillen, naar troebelheidsverschillen. En blijkt dat dat heel erg meevalt. De maaiboot is een weinig verstorende manier van maaien en is daardoor juist heel dus gunstig voor de ecologische waarde in de beek. Het meerwaarde van stroombaanmaaien is als je op die manier 2 doelen tegelijk kan behalen. Je kan doelen voor je waterkwantiteit en voor je ecologie in 1 activiteit samenspannen. Je weet wat je wel voldoende afvoer kan genereren, maar je weet ook dat je voldoende vegetatie kan laten staan die structuur en habitat kan bieden voor heel veel verschillende soorten. Het is dan ook altijd heel erg belangrijk om te beslissen, moet er worden gemaaid of moet er worden gebaggerd? En wat is in dit geval het beste voor zowel je ecologische doelen als ook voor je waterkwantiteitsdoelen? De Eefse Beek is een vrij ruime beek en stroombaanmaaien kan hier heel erg goed. Uiteindelijk moet voor elke beek afzonderlijk worden bepaald of je wel of niet kan stroombaanmaaien. Zeker in hele krappe systemen moet je een goede kennis hebben van hoe het systeem functioneert. Goede data is daarbij echt onontbeerlijk. De proef die hier is uitgevoerd in de Eefse Beek is uniek in zijn soort. En dat komt omdat we hier de mogelijkheid hadden om zo'n 1 kubieke meter proefgolf door het systeem te laten stromen. Boven strooms hebben we de stuw handmatig kunnen instellen om die hoge afvoer te creëren. Tijdens de proef was de samenwerking met het waterschap dan ook essentieel om ervoor te zorgen dat we de juiste condities konden creëren om goede metingen te maken. Nou, zoals jullie zien, hier links hebben we nu als proef, tenminste voor 7 jaar geleden zijn we eraan begonnen, hebben we 7 jaar lang hier niks meer gedaan, hebben we niet gemaaid. Alleen in het voorjaar halen we alleen het houtafslag eruit. Maar voor de rest hebben we hier samen met de buurman als proef niet maaien en dan willen we de natuurontwikkeling bekijken. En nou blijkt dat gewoon de ijsvogels zijn hier veel meer en veel meer eenden nu. Want vroeger konden de eenden niet, ja, zich nergens verstoppen. En nu zitten koppels eenden hier nou op de beek. Dus
Het is in ieder geval een geslaagde proef voor ons. En het waterschap vindt dat ook. Dus we mogen eens even kijken of we dit kunnen voortzetten en doorzetten.